Possibly was die kan zie het aan mijn bouw. Mijn vegas de steek, die kan zie breken mijn sweek. Ik ga die moties noteren, voel lachen is ka. Mensen, welkom bij ons sa interviews. TO interviews. Ja, bekend als Team Olaf. Sama wie is vandaag met? Onze samen met Stabulag, echte naam de John Marots en ik is aan Montiki. Ja, en ik is Enrico Baarman van Team Oorlog en ik is van Montiki. Ik is Jalse Baartman van Montiki. Team Olaf. Olaf. We gaan vandaag een beetje vragen voor man. Dat is recht, ik is binnen met je. De eerste Jonas. Vertel eens een beetje meer van jezelf. Maar is ja, ik is een rustige mens, vriendelijke mens, ik heb baie respect voor mensen en goed mensen. En ja, dat is maar meer wie ik is. De tweede vraag is, wat motiveert jou om elke dag aan te houden? Dat baat zeg je op als je terugdenkt aan hoe komt je beginnen. Daar zal elke dag iets je inspireren om verder te gaan en niet op te geven. En moet niet laten andere mensen jou afdrukken voor dingen wat zij wil doen. Ja, mijn eerste vraag is, wie inspireert jou? Een muziek of een leven? Een leven. Een muziek zal ik zeggen, waar ik opkijk is Salele Boy. Goed respect bij Ikazi. En like met dagelijkse aangaan zal ik zeggen, like goed wat mijn oma van mij zei. En om niet op te geven en wat mijn oma mij altijd zei om aan te gaan. Wat voor mij inspirerend is. Oké. Right nou, mijn derde vraag is, waar zie je jou zelf over 5 jaar? Over 5 jaar is, ik kan niet makkelijk zeggen waar je wil wezen. Je moet werken voor. Zo, over mijn 5 jaar zal ik groter dingen bereiken waar ik nu is. Over 5 jaar zal ik mij bij Never Panic Studios, Mr. Maya, Kabas, alle mensen zal ik omgaan op radiostadiums, op stages, groot big shows en dat is niet dat. Mijn vierde vraag is, wanneer heb jij jouw eerste lyrics geschreven? Mijn eerste lyric was in graad 4 geschreven. Wat ik inspirerend vind door de muziek dat ik hoor, de muziek wat voor mij inspireert. Vijfde vraag. Wat is jouw gunsteling song wat jij al gemaakt hebt? Mijn gunsteling song is Voela Ganiska. Dat is met confidence geschreven en met woorden wat voor mij creëren. Smart. Als daar lieve muziek waarna jouw fans uitzien. Ik wil nog niet uitbreiden, maar dat is goede dingen wat op pad is. En goede dingen wat op pad is. Op mijn eigen Voela Studios. En ik spin het die altijd, man. En ik geloof dat ik nog doelen zal bereiken met wat op pad is. Mijn zevende vraag is, wat was je vreemdste droom wat jij gehad hebt? Mijn vreemdste droom is wat al moord. Ik heb een droom, ik heb iemand doodgemaakt. Ik kan op een scene wat op een kleren was. Hij is de vreemdste droom ooit. Smart. De achtste vraag is, als je één koos kan kiezen voor de rest van je leven, wat zal het wezen? Mijn oma is een biryani, hij goed eet. Nee, mijn oma is een biryani, spin. Nou, ik zei, maar ik kom bij oma, dank. Als jij superpower kon kiezen, wat zou het wezen? Nee, webs. Spider-Man, nee, webs. Spin met die webs. Kom maar, webs. Webs, nee, is like een. Zij is al loop in like een. Ik spin het jou altijd, als ik weer daar zo was in de. Webs, ik zou webs kiezen. Ik zit hier zo met die crash vraag. Kijk, weet je dansen crash? Ja. Geen. Geen. Dat is onmogelijk. Geen. Goeie. Wat trekt eerst jouw aandacht bij meisjes? Persoonlijkheid en dan. Zij moet eigenlijk in. Respect is belangrijk, boys. Hij is al. Oké. Weet jij ooit voor iemand geschreven en toen hoe die boodschappen sturen? Hoe meen ze? Zo zijn op WhatsApp, zij tak het zien man, dat is haar.
advice aan hè. Maar je dat nooit gestuurd. Ja, ik het al baie dat gedoen kon hy. Dan dink ek, moet ek dit stuur, moet ek dit stuur? Dis miskien nog net 'n boodskap. Kyk, jy kan 'n so lyk of 'n ding en dan delete ek die boodskap. Noem ko naam ko. Daar is 'n spesifieke naam. Nee, hy is 'n spesifieke persoon nie. Hy is spesifiek. Dit is maar net ja, in die lynen. Wat er eigenskap soek jy in 'n meisie? Persoonlikheid boys. En loyal. Respek. Dis al. En as jy nie reglik As sy nie redelijk hy is dan sy moet eigenlijk staan. Dit kan nie moeilijk met geen persoonlijkheid of 'n persoonlijkheid het dat sy nie mooi nie. Sy moet eigenlijk. Ze moet regelijk. Ja, en meeste mans gaan jy mooi vir mense is almal se vrou. So gaan vir die een wat eigenlijk sy voice. Niet voor de een. Gaan wat niet moeilijk, je gaat voor de een. In between. Ja. Wat je grootste green flag kunnen houden. Of aan een meisje. Nou, hy is nie spesifieke een nie. Hy is nie spesifieke een nie. Een red flag. Nee, hoe kan ik zeggen? Als ik gam, Als ik gam is, niet van mij niet. Als ik gam is, niet van mij niet. zie ik 'n manare ook. Wat is je oudelijkste ding? Wat iemand voor al veel gedaan heeft. Oorlijkste dan. Ze omgee over mij. Wanneer ik misschien slecht voel of afvoel. Wanneer iets gebeurt. Dat is de oorlijkste dan wat iemand nou van mij gaat doen. Als je hier, dan moet diep vooraan hè. Als je recht gedaan. Ik is winnen. Oké. Wat wil je hier? Mensen moeten nou van. Zoals het. Jouw shows of shows. Mijn opkomst. Eerste mijn opkomst. Hoe ik al hanteer. En hoe ik het dan doen. Smart. Wat een raad zou jij voor een jong persoon geven wat ook wil rip en opkijken? Moet niet opgeven man. Moet niet opgeven. En die andere ding is. Hoe kan wel die stop? Als hij weet hoe kan ze beginnen. Dat is al wat hij wil zeggen. Geloof niet hebben. En dat ook. Wat is je grootste droom? Goed ze droom. Hoe zie je? Van rechte redes. Waarom zie je? Amerika. Londen. In het travel. Wat doe jij wanneer jij moeilijk wordt? Zoals wanneer je iemand wil slaan of zo. Ik zet mijn headphones aan. En ik luister naar of ik ga voor een walkie of een ding. Dat ik niet mee kalmeer. I think meer emotional wel. Wat dan lees? Je hebt jij geleerd in je leven. Moet niet staat maken op andere mensen. Nee. Mensen stellen hoe te leren. En mensen is achterbaks. En ze krijgen gunstige mensen en zalogische mensen. Zo je dingen voor jezelf. Hij tel als je danst in een team of zo'n groep. Geen. Ik heb wel mijn eigen groep voor studios. En ik bouw op. Smart. Oké, vraag je. Hoe wat jij voelen in het team? Ja, in team levels. Team levels. Oh, en wat er nou gebeurt? Die ding wat ik ophoud, dat is eigenlijk personal. First. Wat ik ga naar de. Dat voelt voor mij. Als je doel hebt voor een ding, dan moet je het doen. Zie je? Nou, dat voelt voor mij, hij mannen zo'n. Alla maak je even die alle wel nergens komen. Lijken alle wel niks doen nie. Ik kan nou niet namen noemen. Ja, maar dingen zo. Alle kom niet naar jou toe wanneer ze iets nodig hebben. Hulle kom naar mij toe wanneer ze iets nodig hebben, wanneer ze iets wil doen. Maar otherwise, dan koppel die mannen alleen en dan wil die mannen vrienden spelen. Denk ik, als jullie nergens wil komen, waar gaan ze komen? Toen lief ik alle en kijk waar ik nou. Even naar bouwen. Ik spring jullie af. Als dat elke span wat jij aan die toekomst wilt join of Fietsen. feature. Fiets is eerste. Private. Private. Ja, zou dat wel hè? Shout out voor die private. En vrijdag, ik zal mijn locals rippers, Team Bamba, CBA Records. Misschien als Team Oulak zou staan, Team Oulak. En daar vanaf ga ik op, daar ga ik naar Ilola toe in Marvel en Alf. Marvel en Alf. Alf. In MC Mac
MC Mac. Ja, daarvan af. Kijk hoe gaat het. Ja. Is daar enige nieuwe rappers of zo wat die ergens op jou gaan feature? Ja, ano ke. Get wel nu sama. Kelam zo van Team Levels, die raadsal in toen gemaakt. Zou dat wat die raadsal? Ja, dat is al. As, nog is niet in. Smart. Kaya ik heb ay nakukuha alam mo na upo yung buskap siya ang feature of kasi niya team join. Baka din siya. Ik zal er niet joinen, ik zal fietsen. Van die reden hoe kom ik aan naar los omdat even op mijn eigen bouw in kijk waar kan ik zelf komen. Ja. Ay kung years, but you know voor was het dan. Ja, maar lo like. Is daar iets wat jij weet dat jij het vroeger wilde of beschikken? Hoe vrienden met ons. Hoe vrienden achter je rug praat in hoe je hanteert. Na slechte manier of een goede manier. Hoe smile voor je gezicht. Maar praat van jou achter je rug. Dat is wat ik bedoel. Is dat een verhouding? Geen verhouding, hè. Geen verhouding. Ik focus zo recht goed. Op zoek naar je? Ja. Ik kom wel zijn niet in. Voor mensen distractions. Distractions. Oprecht goed wat je wel bereikt. Eén dag zal ik hier echt krijgen. Wat mij kan support. Die loopbaan waar ik nou ga. Right guys, hoe is het tot de einde gekomen? Baie dankie voor je tijd. En dat je vandaag samen ons kon wees. Geen probleem. En ik geloof dat er nog meer zal wees. En groter dingen op pad is. Shout-out voor Team Oulak. Shout-out guys. Dankie voor die gelegenheid. En dankie ook voor die tijd waar je spandeerd hebt om je ding te doen. En speciale shout-out aan die private in MC Opgan. Dankie. Ja guys, like, subscribe, comment. Team Oulak. Ja, en er ook een vraag hier. Daar was een stoere rondloop dat ze gaan aan elkaar er nou X toe zo daar. Geen. Oh. Maar wie zei overal weer? Dat is een ander meisje zij woont hier aan. Want ik kan die naam noemen. Want ja, zij weet wie ze is in Oespanje. Oh ja, spannend. Wat er dan gebeurt dat jullie opgebreken? Opgebreken is een goede reden. Noem het een bed. Wat die 3 maanden onder was. En wat ook al aan haar gemaakt. Fok je met mij niet. Ik spaneel ja. Spannend. Ja guys, bye! Dankjewel. Thank you. Wala ka niskak, hayla tumot sila. Ikalaan ninak, insatan na fika. Usitan levo, sublevas, dai kan si etan may bouw. May Vegas de snake, die kan si break om my swing. Ik ga die moties nodig. Wala ka niskak, hayla tumot sila. Ikalaan ninak, insatan na fika. Usitan levo, sublevas, dai kan si etan may